Lieve Arsène, ik besef maar al te goed dat ik niet vaak genoeg zeg wat jij voor mij betekent. Jij betekent thuis, liefde en veiligheid. Niet alleen hou ik van jou, maar ook ben ik enorm trots op de man die je bent geworden en vooral de man die je voor mij bent. Je bent mijn steun en toeverlaat, mijn rots in branding. Je geeft mij steeds het gevoel dat wij samen de wereld aankunnen. Niets is te moeilijk of onhaalbaar zolang wij er samen voor gaan. Ik weet zeker dat er in het leven ons nog zoveel prachtige momenten te wachten staan. Te beginnen met een klein gezinnetje. Door de vermenigvuldiging van onze liefde. Een stukje van jou en een stukje van mij. Iets wat ons nog dichter bij elkaar zal brengen. Hoewel het leven ons al heeft laten zien dat wij onafscheidelijk zijn. Mijn hart maakt al een sprong van deze gedachte. Ik kan niet wachten tot deze droom uitkomt. That's cute. Nu wenen, hè? Ja. Supermooi. Wat ben ik blij dat jouw vader mij heeft teruggevonden. 22 jaar geleden, toen ik wegliep naar de speeltuin zonder dit aan mijn mama te vertellen, iedereen was in paniek. Maar natuurlijk besefte ik toen al dat mijn schoonvader zijn schoonzoon niet zomaar verloren zou laten lopen. Eigenlijk hoorde dit allemaal bij mijn plan. Mijn plan om jou mijn vrouw te maken. Niet zo lang geleden gaven we elkaar dan eindelijk het ja-woord. Nog steeds ben ik ervan overtuigd dat dit de beste beslissing in mijn leven was. Iedere ochtend wakker worden naast jou is zoals een droom die werkelijkheid wordt. Zo mooi, zo lief, dat ben jij. Met niemand anders zou ik tegenslagen en overwinningen in mijn leven willen delen. En ik sta al te springen voor hetgeen het leven ons nog zal brengen. Hopelijk een dochtertje zo mooi als jij. Ik hou van jou.